Gonwinkels hadden tijden post na het verleden weekend bekend waard dat meerdere winkels in Noord-Est-Friesland s'nachts om 10 uur al iepen binnen. Wiel staat officieel net jeder als van 12 uur al mei. Wat vind je daarvan? Nee, maar dat begrijp ik wel. Ik bedoel, daar is ook wel vraag naar. En daar ben ik wel mensen die er behoefte aan hebben om voor 12 dat te doen. En dat moet ik niet uiteraard zelf weten. Alleen ja, de APV zat we hem nog ha in deze gemeente. Al een jaar is 5, ja, die zei dat gewoon net mij. Nou, en ik denk wel dat we daar machinaal wat hem denken, maar dat we respecteren. De gemeente Noord-Est-Friesland jouwt aan dat zij geen ontheffingsverliend hebben voor romere openingstijden. Maar het lijkt erop dat niemand het de oude tijd überhaupt controleren had. Nou, dat vind ik dus eigenlijk echt net kennen. Ik bedoel, als je regelgeving had, dan mag je direct op tasje. En dan hoef je geen regels uit te vinden. Dan mag je daar maar stappen. En dan mag je gewoon zeggen, nou, bij jou iedereen gewoon vrij blijft. Schimmen wat je hem doet en dan zien we vanzelf wat goed komt of net. De ChristenUnie had nog vragen gesteld aan het gemeentebestuur. Zij willen weten dat het klopt dat er net handhaven is. Als we maar een afspraak hadden, dan houden we ons eraan. Ik naar oren ondernemers sta, is dat net terecht. En wij doen het net samen. Dat is goed toen hij toch, dan hebben we maar een meerderheid voor dat we dit afsprutsen vanuit 12 uur iepen. En met het oors, dan maken we de melkroute zet. Dat is de wij om te gaan. Op stritten binnen de menings verdeeld. Horen, want dat is de regel. Dus liever nog letter. Maar dan kunnen de meesten wat langer thuis blijven om samen een bak koffie te hebben en even wat samen te eten en even wat gezelligs te doen. Dus ik vind het echt 10 uur te gek geworden. Gewoon je haar aan de regel, 12 uur afletter. Dat maakt mij niks uit. Nee. Waarom net? Nou, ik ga altijd, ik kan altijd wel een bradschip. Ja. Kun je wel eens op snijden een badschip? Ja hoor, als alles nein. Ik vind nog steeds, en dat zeg ik boet mijn gemeente vaak, dat we in deze gemeente de gulden middenweg gaan. Mensen die het hecht aan de snijsrest en de tjerkengang, daar is ruimte voor. En tegelijk is er ook ruimte voor de ondernemer die zegt, maar hey, ik wil graag iepen.